Goedenavond, het is de laatste dag van de maand, zondag 30 november. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Met een campagne op eierdozen probeert het platform Veilig Ondernemen Zeeland-West-Brabant aandacht te vragen voor ondermijning in het buitengebied. Zeeland ligt natuurlijk op een hele kwetsbare locatie tussen Rotterdam, Vlissingen en Antwerpse haven in. Dus ja, dat is natuurlijk met de anonimiteit daarin gecombineerd en weinig politiecapaciteit heel aantrekkelijk voor criminelen. Samen met de ZLTO zijn we deze actie gestart om iedereen die in het buitengebied fietst, wandelt, recreëert of naar zijn boerderijwinkel gaat, mee te helpen kijken voor criminaliteit in het buitengebied. Verschillende boerderijwinkels in Zeeland doen al mee. Zoals Bioduin in Koudekerke. Om een beetje meer bekendheid aan te geven. Dat je dingen die een raar onderbuikgevoel geven, dat je die kan melden. Daarom staan er tips op de eierdozen waar je op kunt letten en hoe je dat kunt doorgeven. Meestal zien ze het pas als ze thuis de eierdoosjes weer openmaken. Dan staat hij op het aanrecht en dan denken ze, hé, wat staat daar nou weer op? En als ze terugkomen, dan krijg je wel reacties van, oh grappig, of we hebben het nog nooit zo gemerkt. Of, oh dat is handig. Allerlei verschillende reacties krijg je wel. Ondertussen wordt ook al nagedacht om de campagne uit te breiden. Nou ja, we hebben al ideeën gehad van de aardbeienkwekers om die bakjes te gaan pakken. Of de vorige boerderijwinkel die zei ja, of de koffiebekers. Dus ja, zat ideeën om uit te gaan werken, ja. Plannen van het waterschap om 45 abelen aan de rand van natuurgebied Oranjezon te kappen vallen slecht in de buurt. Volgens omwonenden kunnen de bomen nog jaren mee. De naar elkaar toegroeiende boomtoppen zorgen bovendien voor een karakteristiek tunnelachtig lijntje dat volgens hen zo lang mogelijk behouden moet blijven. Ze zullen ooit wel een keer gekapt moeten worden, maar nog niet nu. Want ze zijn hartstikke stevig, daar gebeurt niks mee. Dus er is eigenlijk geen noodzaak om ze te kappen. Alp heeft samen met omwonenden bezwaar ingediend tegen de verleende kapvergunning. Hij vindt dat het waterschap minder naar de cijfers moet kijken en meer oog moet hebben voor het karakter van het landschap. De motivatie die ze geven is dat in hun bomendatabase deze bomen aangemerkt worden als kaprijp. Dat is eigenlijk een wiskundige berekening. Terwijl wij vinden dat ze eigenlijk steviger dan gemiddeld zijn en nog best een poosje mee kunnen. Maar is het ook niet meer dan normaal dat in de loop der jaren uiteindelijk het karakter van Zeeland ook verandert? Misschien wel, maar juist die dingen die je eigen kunt houden, moet je dan eigen houden. En het is typisch voor het kustlandschap. Komende donderdag kijkt de bezwarencommissie van Veren opnieuw naar de kapvergunning. De hondjes die in oktober werden gevonden in Terneuzen maken het goed. Ze zijn gezond en ze hebben namen gekregen. Astro, Cosmos en Stella. Ik zocht eigenlijk 3 namen die makkelijk waren om te zeggen, te roepen voor als je ze een keer nodig hebt. Maar ik wou wel 3 namen die soort van met elkaar gerelateerd waren. Dus het komt allemaal uit het sterrenstelsel. De 3 Pomeriaantjes werden in een afgesloten auto gevonden, trillend en onder de ontlasting. Amber heeft de hondjes verzorgd. Het was wel spannend of de kleinste het zou redden. Iets te spannend naar mijn zin. Het was echt maar de vraag of ze het ging halen of niet. Ze heeft ook een aantal nachten dat we ze echt om de 2 uur hebben moeten dwangvoeren om te zorgen dat ze iets binnen kon houden. Het was dus echt enorm spannend, maar ze is er volledig doorgevallen. Ze doet het hartstikke goed, ze komt aan, ze speelt, ze is actief. Ze is misschien nog wel de actiefste van de 3 op het moment. Er was veel belangstelling om de hondjes te adopteren. In het dierenasiel Zeeuws-Vlaanderen in Terneuzen mochten mensen dit weekend kennis maken met de 3 pluizenbolletjes. Met die schattige snuitjes hebben we meer dan 90 aanmeldingen gekregen voor ze van mensen die ze graag wou adopteren. Uit die 90 plus mensen hebben we dus per hond 3 mensen uitgenodigd om te komen kijken naar zo'n kennismaking te doen. En daaruit gaan we kijken welke past het beste bij de desbetreffende hond. En binnenkort is het dan zover, dan mogen Astro, Cosmos en Stella naar hun nieuwe baasjes. Het was vandaag half tot zwaar bewolkt en konden we genieten van enkele zonnige perioden. De temperatuur steeg halverwege de middag naar zo'n 8 graden. Op een enkele plaats in de ochtend viel nog een lichte bui. Vanavond en vannacht klaart het geleidelijk op en kan het aardig afkoelen. Rond zonsopkomst komen de temperaturen uit op 2 graden in het oosten van de provincie tot rond 5 graden in het uiterste westen.
Later in de nacht begint wel wat hogere bewolking vanuit het westen binnen te drijven, die geleidelijk aan dikker zal worden en in de middag voor regen gaat zorgen. Dit heeft te maken met het staartje van een warmtefront dat onze regio zal passeren. De temperatuur zal 's middags uitkomen op zo'n 8 graden. De wind is aanvankelijk even krachtig in het westen, windkracht 6. Elders zal er een matige tot vrij krachtige wind staan, windkracht 4 tot 5, die van zuidwest naar zuid zal krimpen. Na maandag blijft het in het algemeen bewolkt met soms wat zon. Het blijft dan op de meeste plaatsen droog. De temperaturen overdag liggen dan nog steeds rond de 8 graden bij een aanhoudende zuidelijke wind. En met het korte weerbericht van deze zondag besluiten we deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.